Er wordt nog heel tijd werken bij het onleesplak, want nog net alles is klaar. De pont vaart door het Van Haringsmakanaal tussen Zwijns en Hatsum. Ooit weer een brege, maar die waard in 1946 met het verbreden van het kanaal vervangen door een pont. Begin jaren 60 verdoende van verbinding. De stichting Kuipertil het pontje waarom had zij het waande west om het pontje weer verder te litten. De recreatie neemt een grote vlucht natuurlijk. In dit gebied er komen steeds meer fietsers die hier stranden voor het kanaal. En er zijn misschien soort hartstikke mooi wijze dat ze weer terugfietsen kunnen. Die hebben mooie paden, Trotloonje, Oetjeppenboer, prachtig mooie fietsen, wandelpaden. Dus ja, deze verbinding verbindt dus die rennende paden al hier. Makkelijk wie het net, want omwenners wienen en binnen nog hield het net blied met het pontje. Ze zijn benauwd voor oerlijst van de broekers van de pont. Voor Sneurnal gaat de verbinding officieel los. Speciaal voor deze band van de vakantiekamp vaart een nagelnaaie elektrische pont Joet al. Een nieuwe belevenis voor de kinderen, hè? Ja, moest je hem heel eind omfietsen? Ja, nog wel een andere planning geworden en ergens anders langs moeten gaan. Dus dit was een mooie, unieke ervaring. Hij moest vaker op een pont zitten. Ik er nog niet. Nee? En wat vind je ervan? Ja, ik vind het wel heel leuk. Een groep vrijwilligers zal het vaartuig besturen. Voor de functie van skipper wie een soort animo. We hebben er al een trieker. Dus daar houden we het eerst op. Dus de rest komt even op de reservelijst. Maar, Dus het werd eigenlijk vechtje waar de vader mee. nou, zo speelt ze eerst wel. Ja. Maar als je takken meer, dan ben je een man natuurlijk en dan een man of 30. Je wil steeds behendiger, of nee? Ja. Zet mij verder, ja? Alles bij elkaar had het €274.000 kosten. De pont zal 100 dagen in het jaar varen en kost het €1 per keer.